Het Tuchcollege voor Notarissen zal binnenkort starten met de behandeling van klachten. Hofpresident Iwan Rasulbaks zei gisteren tijdens de beëdiging van nieuwbakken notaris Melissa Moor-Purgo bij het Hof van Justitie dat het Tuchcollege een preventief orgaan is. Dit instituut wordt in het leven geroepen om reglementen binnen het notariswezen te toetsen op de goede gang van zaken. Dus u merkt dat er aanzetten zijn gegeven. Het Tuchcollege zal heel binnenkort beginnen met de klachten die er zijn. Ik hoop niet dat er veel klachten zijn. Niettemin, als er zijn, zullen die opgepakt moeten worden. En u merkt dat er vanaf 2019 aan één stuk door werk in uitvoering is. Voor alle actoren die van belang zijn om in elk geval een goede notariële praktijk te organiseren, zoals de missie zegt. En stilstand is niet langer mogelijk. Aan de kantlijn staan is niet mogelijk. Het is mogelijk, maar dan ga je ook daar blijven staan. En dan ga je, zeg maar, heel ver verwijderd raken van de richting waarin het gros gaat van de notarissen. Rasselbak zegt verder dat het werk van het Tuchcollege veelomvattend is en niet moet worden onderschat. Het belang van het functioneren is cruciaal. Het orgaan moet volgens de hofpresident ook een richtinggevende rol hebben voor het functioneren van een notarispraktijk. Eerder heeft president Santokki 6 juristen beëdigd die voor de komende 4 jaren zitting zullen nemen in het Tuchcollege. Het gaat om Marie Mettendaf als voorzitter. Sigline Wijnhart is plaatsvervangende voorzitter en de leden Jane Jensen en Gunther Blom. De plaatsvervangende leden zijn Kitty Astwood-Olf en Sabita Devi Nanhu Gangadin.